Stap 1. Stap 1 kan op verschillende manieren dienen worden. Op de website www.alve-en30.nu staan de Frieske kanons. Die Frieske kanons zijn wichtige voorvallen uit de Frieske geschiedenis. Ziek je een kanon uit en verdiep je hem in het voorval. Ziek je dan in je eigen omjouwen om zaken die te maken hebben met deze kanon. Dat kan in bibliotheken, maar meestal binnen de rek, pakers, beppers of naar andere mensen. En die kan misschien ik wat vertellen hoe het voorvalt. Stap 2. Maak je een plan. Zet in het plan elke stap die je hem nemen moet. Over hoe het filmpje worden moet en wat je hem dwaan moet om je hem te rieden, wat je hem interviewen gaan enzovoort heen. Er zijn alle jaar instructiefilmpjes die daarbij helpen kunnen. Deze instructiefilmpjes staan op de website en de Geschiedenisclip app. Stap 3. In stap 3 vieren we gewoon het plan van stap 2 uit. Samel foto's en filmmateriaal. Monteer de digitale materialen tot een geschiedenisclipje van 3 tot 5 minuten. Zoek op de instructiefilmpjes hoe dat mag. Maak je ik een stuk inleidende tekst voor op de website. Daar maak ik foto's bij. Dat fleurt de boel een beetje op. Stap 4. Presenteer het filmpje aan je klasgenoten en vraag je om haar mening. Je houdt het filmpje genoeg informatie. Is het een leuk filmpje? Verveelt het net om de night te zien? Als het nodig is, dan kun je hem het filmpje nog aanpassen. Het definitieve filmpje kan opladen worden op de website. Je krijgt een bericht van de AVOEK als het filmpje geplaatst is en te zien is. Het filmpje is zichtbaar op www.alve-en30.nu en op de Geschiedenisclip app.